tijd die je net omschrijft, 2009, dat was echt de all-time high periode. Dat is één grote blur. Ik weet het ook niet meer. We zijn hier ongetwijfeld geweest. Maar ik heb heel veel is één blur. En dat is prima. Maar ik heb het nu liever wat overzichtelijker. En dat is een heel groot verschil. Ja, was het echt een achtbaan in dat opzicht? Ja, joh. Ja, we deden alles. In die begintijd speelden we honderden tapeshows per jaar. Naast het schrijven van een nieuw album, naast de promo op radio en tv, naast tv-programma's die we opnamen. Dus ik vraag me af en toe wel af hoe we het überhaupt gedaan hebben. Ehm, maar het was fantastisch. Maar wel met het gevoel van, ik ben wel blij dat ik door ben gegroeid. Je bent inmiddels 40, begrijp ik. Ja, ja. Andere fase van je leven, je bent vader geworden. Ja, ja, ja. Dat heeft ook invloed op je hele beleving van het artiestenschap en het muzikantenschap. Nou, ik heb gewoon een interessant traject gehad afgelopen jaren. Toevallig, je zegt ik ben 40, zo begint mijn show ook. Het is een prachtig punt om even bij stil te staan. Het is een mooi eikpunt, een beetje reflecteren op het leven. En ja, ik ben heel dankbaar voor alle successen. Maar de twist zit hem in het vervolg van deze zin, omdat ik weet dat daar het geluk niet zit. En dat zal ik in de theatershow meer uitleggen wat ik daarmee bedoel. Maar ik ben super dankbaar voor alles wat we hebben mogen meemaken. En ik ben achter dingen gekomen daardoor. Ja, ik heb een interview met jou gelezen gewoon over het leven, hoe je erin staat. Ja. Wat je al zei, het was een blur. Dat je er ook wel eens wat te weinig van hebt genoten bijvoorbeeld. Is dat hele gevoel een beetje? Ja, maar dat wist ik niet. Dus het is niet zo dat ik daar dan nu spijt van heb. Van, oh, wat jammer dat ik dat... Ik heb een lange tijd niet geweten dat ik op gevoelsniveau, ja, laten we het onderontwikkeld noemen, was. En dat heb ik geleerd. Daar ben ik mee aan de slag gegaan. En dat was een prachtig traject. Daar zit ik nu wel middenin. Dus als ik dat niet had meegemaakt, wist ik niet waar ik dan nu zou zijn geweest. Snap je? Dus alles moet lopen zoals het loopt. Ik ben er heel blij mee. Doe ze nu nog even een check. Ja, alles loopt nog. Hoi. Ik ben een beetje rood vandaag. Sorry. Heel goed. Heb je überhaupt nog getwijfeld om door te gaan in de muziek? Ik heb alle opties opengehouden. En dat houdt ook in dat de optie geen muzikant er ook was. Maar ik merkte toen ik dat stapje terug had gedaan en dat dingen mij duidelijk werden, pakte ik weer eens een gitaar op die ik op dat moment al 2,5 jaar niet had aangeraakt. En ik merkte dat er muziek kwam. Dus toen was er ook nog een optie. Misschien eens voor anderen schrijven. Vind ik namelijk ook heel leuk om te doen. Maar dat wat er kwam was heel persoonlijk, was heel dichtbij. En toen dacht ik, nee, dit is van mij. Dit wil ik kwijt. En ik wil kennelijk iets kwijt. En dat heeft uitgemond in het album Ruimte. Hoe ben je aan de slag gaan? Ben je om je heen gaan kijken van ik ga een soort teampje om mij heen weer bouwen? Van ik wil met die werken, met die werken. Want je werkt met vaste schrijvers. 2 jongens uit het buitenland. En je hebt nu die plaat bijvoorbeeld met Mo en Snelle geschreven, deels. Is dat een lijstje geweest van hey, die en daar wil ik iets mee opbouwen? Ik werkte altijd echt met een heel select klein groepje schrijvers. En nu had ik juist dat blanco canvas. Je moet je voorstellen, ik had mijn schepen zo wat verbrand. Ik mocht weer opnieuw beginnen. Dat is een heel luxe gevoel. En hoe ga ik het dan invullen? Sowieso het leven. Wat worden mijn prioriteiten? En op muziekgebied, wat ga ik dan nu doen? Wie zal ik eens benaderen? Dus deze plaat is best een divers rijtje co-writers geworden. Met wel inderdaad het zwaartepunt 2 Zweedse songwriters in Stockholm. Maar de aanpak was wel allemaal nieuw en vers. En ik wilde even een frisse wind. En dat heeft me een hele fijne energie gegeven. Waren met hun? Kende je ze al? Ik kende ze al wel. Die Zweedse bedoel je, neem ik aan. Ja, ik Hoe kende spreek je ze. die namen uit trouwens? Hoe is je Zweeds? Andreas Meu en David Björk. Meu en Björk, ja, dat moet kunnen. Ja. Ja, dat lukte me nog net. Nee, ik heb in het verleden wel eens met ze geschreven. Ik heb ze ook ontmoet tijdens onze tv-programma's. En een beetje leeftijdsgenoten, dezelfde manier van in het leven staan. En toen ik met name Andreas zijn eigen muziek checkte, hij is zelf een singer-songwriter, kan ik iedereen aanraden overigens, vond ik dat zo'n mooie sound hebben. Dus ik keek wie zijn producer was.
dat was hij zelf. En toen dacht ik, oh oké, dan ben ik gewoon bij hem aan het juiste adres. En ik ben ook heel blij met wat het gros van dit album. Ik ben blij met het hele album. Maar de 8 of 9 liedjes die hij heeft geproduceerd, ja, dat voel ik heel erg. Ik ben er heel blij mee. Wat is het verhaal van deze plaat? Ja, het is je tweede soloalbum eigenlijk. Hè? Ik en Simon heb je eerder uitgebracht. Ja. Ja, nou ja, dat is 9 jaar geleden. En Ja. ik en Simon zag ik echt als een side project. Was meer voor mijn gevoel als fundament bedoeld voor het theaterprogramma wat ik bracht. Ik was toen de tijd heel nieuwsgierig. Kan ik een vertellende show aan? Dat had ik nooit gedaan. Maar het voelde heel erg als on the side. Nick en Simon is toen nooit gestopt. Die trein ging gewoon volle vaart door en ik kreeg het extra druk. Nu is het gewoon een heel nieuwe fase. Dus het voelt eerlijk gezegd alsof dit mijn eerste soloplaat is. Maar inderdaad, ik heb in het verleden een ander album alles uitgebracht. Ja. Ja. Wat is voor jou het verhaal van deze plaat? Ik hoor hele mooie verschillende soorten van songs. Er zitten wat up-tempo dingen in en wat rustige nummers. Je experimenteert soms zelfs met een autotune in één nummer. Of bijna, hè? Maar dan ben je laat het even produceren in dat opzicht. Ja. Maar horen je bent wel wat zoekende dus. Nou, voor mij is dit een uitlaatklep gebleken. Wat ik al zei, toen ik die gitaar eenmaal oppikte, begonnen te stromen. En waren de liedjes die kwamen, waren mijn verhaaltjes. En pas nu ik de show klaar heb, blik ik erop terug en denk ik, oh oké, ik wilde dit kennelijk gewoon even kwijt. Dit is gewoon waar ik nu sta. Het is een prachtig traject geweest waar ik heel veel heb geleerd over mezelf, over je groei als persoon. En ik weet gewoon dat leeftijdsgenoten deze fase ook doormaken. En niet specifiek precies hetzelfde wat ik heb, maar de grote vragen des levens. Wie ben ik eigenlijk? Waar sta ik? Wat wil ik? Die komen we allemaal tegen op een bepaald moment. En die behandel ik in de show. Dus wat me mooi lijkt, is dat mensen na de show naar huis lopen en denken, oh, oké, dit was interessant. Ik ga hier ook eens mee aan de slag. Dat lijkt me prachtig. Ja. Vandaar dat je ook een Vaderdag deel 2 van hebt gemaakt. Ja, nou ja, Vaderdag deel 1 ben ik heel trots op. Maar dat was ook een momentopname. Toen de tijd voelde Vaderdag voor mij als een nare dag, omdat ik jong mijn vader ben verloren. Ik voel Vaderdag niet meer zoals toen. Ik heb een nieuw gevoel bij Vaderdag, omdat ik nu vader ben. Dus het verdiende een deel 2. Maar zo is elk liedje eigenlijk gewoon een foto in de tijd. En deze plaat gaat over 2025, 24, 25. Hoe ben je begonnen? Met textuele ideeën? Met verhaaltjes? Of kwam toch eerst de 3 akkoorden bij wijze van spreken? Ja, dat is sowieso bij mij. Mijn liedjes die ik maak kennen niet vaak meer dan 4 akkoorden. Het zijn wel de mooiste liedjes, Dat toch? klopt, dat klopt. De meeste popsongs bestaan uit 4 akkoorden. Nou, als ik een liedje schrijf, begint het wel altijd met de muziek. Maar ik heb altijd een notitieboekje of een notitie-app. En dat is een ongoing proces met mooie spitsvondige tekstdingetjes wat ik leuk vind om te noteren. En als de muziek daar is, ga ik voelen, oké, welk thema hoort hierbij? Dat is mijn aanpak altijd. En wat de show betreft, heb ik een super interessant verloop mee mogen maken. Als voortraject ben ik eens gaan praten met echte theatermensen, zoals een Brigitte Kaandorp. Die link zou je misschien niet direct leggen, omdat het is niet cabaret wat ik ga brengen, maar ja, het is wel een theatershow. En zij vertelde dat zij altijd begint met de liedjes van haar show, wist ik ook niet. En dan schrijft ze de liedjes aan elkaar met anekdotes. En als ze daarmee klaar is, dan pas heeft ze een overview en denkt ze, oké, dit is mijn verhaal dus. Dan zorg ik voor deze volgorde. Dat klonk voor mij als achterstevoren. Ik vond dat een heel bijzonder verhaal. Maar het is bijna eng om te ervaren dat het exact nu bij mij zo is gegaan. Eerst waren er de liedjes. Toen ben ik ze naar elkaar toe gaan praten en merkte ik, oh wauw, dit is dus wat ik ga brengen. En een beetje back to basics, want je staat met z'n 3 op het podium volgens mij. Het is 2 zelfs. 2 zelfs? Ja, Jordi die mij ook hier vandaag ondersteunt.
Is een fantastisch muzikant. Ik beheers de basics op de gitaar. Ik ben gewoon kwalitatief niet sterk genoeg, vind ik zelf, om een hele avond te dragen. Dus het is lekker om iemand te hebben waar je even op terug kunt vallen. En daardoor worden de liedjes heel uitgekleed gebracht. Nog meer dichterbij, figuurlijk naakt en heel persoonlijk. En vooral dit album dus. Ja. Wat kunnen mensen nog Nicky Simon nummers verwachten? Of zeg je toch echt, nee, dit is Simon Keizer. En jullie krijgen Simon Keizer nummers? Ja, het zijn geen mensen die Nick en Simon verwachten, die moet ik helaas teleurstellen. Maar het is goed dat je dat aankaart, want een stukje verwachtingsmanagement. Maar ik vertel wel, als we dan toch op je 40ste gaan reflecteren op het leven. Wat mensen misschien niet weten, is dat het in mijn geval allemaal begon bij Jan Smit. Liedjes die ik 20 jaar geleden met en voor Jan Smit heb gemaakt. Dus ik ga even een tripje down memory lane. Dus er komt een heel klein stukje Jan Smit nog voorbij. Om context te geven aan het publiek van zo is het begonnen, toen liep het daar naartoe en nu sta ik hier. Met andere woorden, refereert aan de albumtitel. Je eist gewoon je eigen ruimte op. En dit is jouw verhaal. Dus Exact. daar gaat het om. Precies dat. Dit jaar verder, ja, theatertour. Theatertour, ik mag 37 keer het land in. Ongelooflijk, hè? Mooi, hè? Dat wordt een hele onderneming. Waaronder 20 maart in Heerenveen. Dat is natuurlijk dat is de leukste, hè? Laten we eerlijk zijn. 37 toeren, 37 shows. De reactie die ik veel terugkrijg is zo, dat is veel. Dat voelt voor mij dus als overzichtelijk, omdat ik het in die vorige carrière veel drukker gewend was. Onze tours voorheen bestonden uit 60 shows. Dus dan is dit heel erg doable. En er zijn alweer allerlei ideeën voor daarna. Ik schrijf veel met andere personen. Maar dat is nog eventjes onder de radar. Wat nu voor mij de focus is dit album en deze show. Ja, en ik begrijp dat een van je nummers, die wordt ook uitgekozen, of is uitgekozen voor een film al. Ja, afgelopen september heb ik Zin in het Leven uitgebracht. En de verhaallijn binnen dat nummer paste heel goed bij de film Rokjesnacht. Dus toen werd dat de soundtrack van die film. Dat is altijd een eer. Dat heb ik ook in het verleden eerder mogen meemaken. Als jouw liedje dan klinkt in een bioscoop op het moment dat die lettertjes verschijnen aan het einde. Dat is wel een kippenvel momentje. Nou, kortom, Simon Keizer is all alive en kicking dus. Ja, ik ben blij met waar ik ben op dit moment, waar ik sta in het leven. En ik heb heel veel zin in die show. Dankjewel. Dankjewel. Na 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 na. Weet dat ik verdomd veel van je hou.